De kaak steken binnen een historisch koontinker aan een tijd dat ik in Nederland op walvis jagen waard. In 1951 binnen ze op skier pleetst. Na al die jaren weer zo'n restauratie ta. Hij is eerst kaal gehaald, daarna heeft hij een tijd gedroogd. Er zat heel veel algen en vuil op, bacteriën die eigenlijk onder de oude verpakking aangroeiden. Die hebben we bestreden door hem in een oven te zetten. Hij is op 110 graden is hij verhit. Een uur lang, heel langzaam daar naartoe en langzaam weer afkoelen. En dat maakt eigenlijk alles wat erin zat dood, dus gesteriliseerd als het ware. Daarna is hij weer ingepakt in een epoxybekleding. Dat is die glimmende laag die we zien, hè? Epoxy. Ja, dat is de glimmende laag die je ziet. Ja, en die is tamelijk helder, dus je ziet de hele structuur van het bot daar nog mooi doorheen. Jo, weet je nog dat ze je deel zet binnen in 1951? Ja, zeker. Wie ween hier nieuwer en vanuit de huiskamer kunnen we het allemaal volgen. En dat wordt natuurlijk heel veel, als Ben, heel spannend om dat te zien. En ook de maanjuurt van de Willem Badens dat dat ding uit zal ontvangt hebben. Daar hebben we hier ook opjochten. En dat weer natuurlijk prachtig om te zien. Ja. En we spelen direct al op, dan liggen ze hier nog in de dikslijt. Daar draaien ze en dan spelen we erop. Hè. Dan kun je op een steen blijven of vullen we in het water. Ja, dat is spannend. Maar... Mooi bordenscoor. Ja, natuurlijk prachtig. Vlotten bouwen duren, maar ja, speel je op de walviskaak. De kaak kan al wat tientallen jaren mooi. Decennia zou hij moeten kunnen staan. Ja, mits hij moet wel onderhouden worden ook. Het materiaal is niet helemaal UV-bestendig, dus het wordt aangetast door het weer en de zon. Het moet één keer in de zoveel tijd een nieuwe laklaag krijgen. De eilanders binnen blied. Ja, prachtig. Het heet Biet Eiland en het is een stukje cultuur. En je showt er prachtig uit. Je bent een schitterend restaureren, want je zocht ook weer de oude nerven van de kaken. Ik vind dat ze het heel vakkundig dienen hebben. En zo komt het meest fotograferen plakje van skier bij het Assyriocht.